Elsa, zo heet je toch? Wacht op mij! Heks toch? Heks! Ik heb je hulp nodig! Wacht nou! Oh, het is zo koud hier! Oh, ik volg zo lang! Het is zo koud! Elsa! Wat is dit? Wat gebeurt hier allemaal? Het is koud, sneeuw en er lopen allemaal sneeuwpoppen achter eraan. Wat is dit? Elsa, wacht op mij! Elsa! Ah! Oh. Ah. Wat is er gebeurd? Waar ben ik? Ik zit in een gat! Help! Hallo! Ik zit te wonderen, wie heeft een gat hier geplaatst? Ik ben erin gevallen, hè? Hallo? Wat ben jij? Ik ben Olaf! Olaf? Ja! Heb je het ook zo koud hier? Het is zeker koud, ja. Maar hoe kun jij het koud hebben? Je bent een sneeuwpop? Ik ben een sneeuwpop. Wacht even, was ik even vergeten. Hoe kun jij het nou weer koud hebben? Dat kan helemaal niet. Hoe kom ik in het gat? Ik ben er geen gevallen. Hoe kom jij hier? Ik was met mijn vrienden was ik aan het lopen hier. En ineens was hier een gat. En ik flik erin. En dan... Waren die sneeuwpoppen jouw vrienden? Die waren mijn vrienden. En we waren verstoppertje aan het spelen. Ja? Ja. Ja. Oké. Maar wat gek, het is ineens ijskoud geworden. Ik liep gewoon Elsa achterna. De koningin is het volgens mij. En ik ben in één keer hier gekomen. Ik heb er hulp nodig en ik heb hulp nodig. Ik moet mijn papa, ik moet alles. Ik moet naar huis. Oké, maar je moet hier eerst eruit zitten komen. Ik denk het wel, want het is hier echt enorm koud. Ik bevries hier. Kan je me een setje geven of zo? Wacht, kom eraan. Oké, spring. Dit lukt niet. Oké. Misschien kun je mij een zetje geven of zo? Ja, dat kan wel. Oké. Ja, 3. Spring. Auw. Je voet zit vast in me. Dit lukt niet. Ik heb ook nog echt wel superveel last van mijn teen en van mijn knieën en zo, van het vallen. Dat is wel een diep gat. Dat is niet goed. En nu? Wacht. Een vreemde man. Deze kant misschien op. Vreemde man? Jij bent een vreemde man! Een vreemde sneeuwpop ben jij! Ik ben een sneeuwpop! Oké, ik volg je wel! Je kent het hier vast beter dan ik. Ik word een beetje bang van deze meneer. Wow! Wat is dit? Mooi! Een bos en een ijsbegels of zo? Die uit de grond komen? Wow! Is dit een groot ijsje? Wacht, ik ga eraan likken. Nee, straks zit je tong vast. Niet doen. Wacht. Ik geef je een zetje. Kan je me helpen? Ja. Wat de hel? Ik zei toch dat je dat niet moest doen? Dit is ijs. Ijsjes. Daar plak je tong aan vast. Sneeuwpop, je vindt echt niet... Nee, hij is niet het slimste. Nee, dat is niet zeker niet. Maar zo klinkt hij ook niet. Oké, ik ben op zoek naar Elsa. Heb jij haar toevallig gezien? Elsa? Oh, dat blonde meisje die er rende. Je hebt u dus wel gezien. Welke kant ging ze op? Want ik viel in het gat en ik heb niet gezien welke kant ze daarna oprende. Daar heb ik een heel goed antwoord op voor je. Ik weet het ook niet. Oh mijn god. Ik dacht, yes, ik heb iemand gevonden die me kan helpen, maar... Ja, goed. Een praten in sneeuwpop, dat kan sowieso wel niet. We gaan gewoon deze kant op, jongen, zien we het wel. Toch? Oké. Nou, ik volg je. Maar, voorzichtig. Ja, ik ben voorzichtig. Is dat wel slim om die kant op te gaan? Of deze kant? Ik weet het ook niet. Oké, even kijken. We kwamen van die kant af. En meneer? Meneer? Ja? Daar brandt lichtjes. Licht! Warmte! Ik heb warmte nodig! Ik heb het zo koud! Oké, snel naar binnen rennen. We komen er. Wacht. Wat? Is er? Wil je warme knuffels? Knuffels? Nee, niet van jou! Dan word ik nog kouder! Stop. Sorry, Olaf. Sorry. Oké, ik ga naar binnen. Ik moet even opwarmen. Is dat goed? Ja, sorry, is dat goed? Oké. Zomer. Waar moeten we deze kant op? Die mensen die hebben lekker gedronken, denk ik. Dag, mensen! Ze zijn wel de deur vergeten dicht te doen. Goed. Ik zie hier zomer uit... Wat? Zomer? Er ligt hier sneeuw. Ik snap het niet. Oké, met sauna. Hallo?
Hallo. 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 Oké. Hallo. Okay. Hallo. Ik kom weer even opwarmen. Ja. Gaat het wel met je? Hoor je ook zo raar? Wacht, ga naar buiten, ga naar buiten, ga naar buiten. Het is hier veel te warm voor jou. Naar buiten, naar buiten. Oké. Hier kan ik mooi even op... Oh! Warmer. Hallo. Hallo, meneer, denk ik. Ja. Paarden binnen, dat lijkt me dan weer niet zo'n slim plan. Nee, nee. Nou ja, even opwarmen. Even hier lekker bij dit lampje zitten, hier zo lekker binnen. Ja. Kan je de deur even dicht doen alsjeblieft? Het is vast te koud. Tocht ja, hier. Natuurlijk. Ja, sorry. Dankjewel. Wacht. Ik zie een kaart. Een kaart op de muur! Een kaart! Wacht. Misschien kan ik zo hierachter komen... Waar Elsa naartoe is gerend? Meneer, hoeveel kost dat ding, dat kaartje? Nou hoor, dat kostte 5 munten. Pardon, wat zeg je? Ik versta je niet zo goed. Dat kostte 5 munten. Dat kostte... Oh, de 5 munten. 5 munten. Maar ik heb helemaal geen munten. Ik heb niks. Helemaal niks. Bij iemand 5 munten? Ja, 5 munten. Precies 5 munten, kijk. Ja. Hé, mag ik wat wortels van u alsjeblieft? Wacht! Wat doe je nou? Wat wortels? Mijn paard. Ik heb dit kaartje nodig! Wat doe je nou, Mafke? Ik heb de volgende kaart nodig! Ik moet thuis! Oké, maar dit paard heeft honger, dus het paard moet eten, hè? Oké, ik snap het. Het paard moet natuurlijk ook eten, anders dan... Ja, heb je anders kom je heel moeilijk weg met de sneeuw. Ja, ik snap het. Lekker op. Hey, jij daar! Ja, ik hè? Dat niet die schoenen van dat vrouwtje van het... Schoenen? Ja, van Elsa. Schoenen? Maar... Ja, want met zijn paard, die kan vast wel goed ruiken in deze wereld. Maar... Die kan je dus gebruiken om haar op te sporen. Oh, die handschoenen in mijn broekzak! Ja! Jazeker. Oh, het paard. Ja, mijn paard kan heel goed ruiken. Maar als het paard gaat ruiken, zou die dan misschien de weg kunnen leiden naar Elsa? Ja, wacht. Zal ik de deur openzetten? Dan ruikt hij aan die handschoenen. En misschien als hij dan wegrent, dan gaan we erachteraan. Kijk, ik zet de deur open. Oké. Nou, kom maar dichterbij. Ik ben wel een beetje bang voor dit paard. Niet. Ben, rustig, Sven. Wat gaat dit paard wild doen? Wat doet het paard? Kijk! Oké, ik denk dat u gelijk heeft, meneer. Erachteraan! Oké, kom mee! Oké, waar gaan we heen? Waar brengt u ons heen? Erachteraan! Oké. Wow! Oh mijn god! Wat is dit voor gebouw? Ijspegels! Oh, wat is een mooi gebouw! Inderdaad, zoveel ijspegels hier! En een ijskasteel of zo? Pas op, Olaf! Pas op! Oh ja! Weer! Niet nog een keer eraan likken! Nee. Hebben jullie ooit eerder dit ijskasteel gezien of zo? Ik heb dit nog nooit gezien! Nooit gezien dit! Wow! Ik snap er niks van! Oké. Ik gooi zou het kunnen. Nee, stop! Au! Zou het kunnen zijn. Dat Elsa hier is? Zou heel goed kunnen! Ja, dat zou kunnen. Ja, het paard... Het paard heeft ons tenslotte hierheen geleid, dus het zou best kunnen. Zullen we erop afgaan? Ja, ga er gewoon heen! Oké, let's go! Erop af! Ik heb nog nooit zulke grote ijspegels gezien. Ik ook niet! Ijspegel! Dit kan toch niet zomaar gebeuren hier? Dit is nieuw. Dit is heel raar. Nou ja, dit is ook in ieder geval... Het spannendste avontuur wat ik ooit heb meegemaakt. Op reis met een paard wat ruikt als een hond. En met een pratende sneeuwpop. Hey, dat hoor ik. Huh? Ja, ik ben blij dat ik jou heb leren kennen. Je bent echt een goede vriend aan het worden volgens mij. Ik ben echt heel blij. Hey, konijn. Hey. Oké. Wow. We zijn boven, jongens. Heel koud ook. Het is hier enorm koud. Heb je het ook koud, Olaf? Koud. Ja, heel koud. Oké, het lijkt me slim als ik alleen ga. Nee, stop. Het lijkt me slim als ik alleen ga. Ik heb dit allemaal veroorzaakt, volgens mij. Ik heb dit verpest. Ik heb bij het kronigen, ze werd gekronigd in de stad. En ik vond haar zo knap, ik liep erop af en ik struikelde. En ik pakte haar handschoen daarmee en daardoor heeft ze het allemaal gedaan. Dit is mijn schuld dus. Is niet ik wil zo slim? Dit is zeker niet slim. Slim, nee. En ik wil dit dus allemaal recht gaan zetten. Ik ga dit doen. Ik ga dit allemaal fixen. Dus wacht hier. Wacht hier, jongens. Ik ben zo vast wel weer terug. Succes. Yes. Dankjewel, vrienden. Oké.
Nu moet ik dit doen. Ik ga naar binnen. En ik hoop dat ze hier binnen zit. Oké. Okay. Voor papa doe ik dit. Ik ga zo meteen naar huis. Dit gaat me lukken. Oké. Okay. Hallo? Elsa? Koningin is ze toch al? Elsa, ben je hier ergens? Hallo? Daar is ze. Hallo? Blijf daar. Alsjeblieft. Nee, blijf staan. Kom niet dichterbij. Wat is er? Ik weet niet wat er aan de hand is. Ik heb dit kasteel ineens neergezet en ik kan alles in ijs veranderen. Ik weet niet wat er aan de hand is. Maar blijf daar stilstaan, alsjeblieft. Heb jij dit gedaan? Heb jij alles sneeuwachtig gemaakt en die ijspegels neergezet en zelfs dit? Ja, denk ik. Maar dat kan toch helemaal niet? Dat weet ik niet. Blijf daar staan, alsjeblieft. Als je dit hebt gedaan, dan betekent dat je een soort van een heks bent. Dan kan je mij naar huis brengen. Nee, papa. Echt niet. Papa. Nee, papa. Blijf staan. Wat is er gebeurd? Wow, wat heb je gedaan? Wat heb je zojuist gedaan? Ik zei dat je daar moest blijven staan. Help. Oh nee. Help. Wat is hier gebeurd? Jongens, help! Haal me hieruit! Ik zit in een... in een ijspegel of zo! Haal me hieruit! Oké. Zo! Wat is hier zojuist gebeurd? Wat heeft ze gedaan? Oké. Wat kunnen we doen? Ik zou met haar gaan uitpraten. Dit komt niet goed zo. Uitpraten? Je moet hier zo snel mogelijk weg. Oh, je kan met mij mee. Naar mijn wondere wereld. Ik heb een prachtige wereld voor je. Ja. Wat? Uitpraten? Of meegaan met Olaf naar een wondere wereld? Maar ik wil naar huis. Wat moet ik nou doen?